Is chocola. Ik heb niet over niks van, hè? Wat is dit nou op je microfoon? Toch dan net. Geweldig. Nijstuurs kantoor wordt in alle hevigheid bouwd. Er wordt namelijk dit hele pand hier, dat is Okkerdijzen dat verkocht. En dan is dit hele pand hier om het verbouwen hier. Nou, hoe gaat het met de verbouwing hier? Hoe gaat het met de verbouwing? Ja, goed best. Ja. Ja? Je mag het leren, hè? Ja, dat wordt een groot beurt. Maar misschien dat gaat niet ooit gebeuren. Ja, ik zie het, ja. Het is heel donker daar nog, maar... Een groot pand. ja. Nee, maar nooit gebeuren. Hoeveel appartementen? 13. 13, oh, nee. Ja. Hoe zelf wij wonen? Nee, hier net. Nee, wat dan? Nee, gewoon even een drogje. Je kunt net eens parkeren. Ja, waar komt wij dan? Kalm. Oh, kalm. Dat is nog een ander daar. Ja? Ja, mooi jong. Gezellig. Ja, gezellig, kalm. Ja, leuk doen. Altijd wat doen. Van alles. Het is alleen verrekte koud. Ja, hij het kort? Ja, het is behoorlijk fris. Vind ik. Te kort? Nou, echt te koud, maar... De winter, tenminste, ja, ze goed aus, maar... Ja, ben je een beetje wies mee, dat het een beetje winter is? Nee, ik heb het al net. Nee? Nee, daar heb ik geen verlet van. Dat is wel lekker toch? Dat is een beetje lekker koud, een beetje echte winter, hè? Want dat hebben we een tientje, in december, echte winter. Op die leeftijd had je er net zo volle verlet meer van. Nee, hè? Nee. Dan moet je naar het Spanje daar, naar het zuiden. Dat zou beter wezen. Ja. Ja, nou ja. Nog niks op de planning staan? Er zijn, wat zei je? Nog niks op de planning staan? Ik net, nee, joh, heer, nee. Ik roep haast lekker bij de warmte. Oh, je mag wat in beweging blijven. Ja. Ik heb de wand nog, de helm had ook wat bescherming. Ja, ik wat warmte misschien. Dus, maar ja, we moeten nog even van deze temperaturen een beetje wennen. Ja. Maar als het zo bloot, dan scheelt het net alles. Het moet net kouder worden. Nee? Nee, Vind je het net fijn? dan Beetje wordt het- winter? Dan wordt het te geleide paniek. En dan kan je ongemakken maken. Ja, dat mag je net hebben, hè? Dat mag net, hè. Nee. Nou, hey, joh. Verhaal weer het. Waar hou je er van de kelt? Nou nee, ik hoop dat ik deze winter weer een beetje voorbij kom. En dat het weer wat aangenamere temperaturen worden. Dan kan ik weer op een fiets worden. Ik mag nou de bladskippen, want ik ben een beetje mantelzorger. Oh ja, Dus ja. dat zijn alweer wat dingen die mij aan het praktiseren. Maar ik moet weer straks wat hegere temperaturen hebben. Die winter moet weer voorbij. Dat is dan mooi, dat jij erbij, de tijd van de hier. Ja, nee, dat is zo, ja. Maar sommige mensen die vind ik vervelend, hè? Maar de hege prijzen nou en het is gewoon koud, dus ja. Ja. Lekker waar. Maar ben je een broer zo net? Nee. Nee. Oh, je hebt likje horen op Alle elkaar. dagen ruzie. Hé? Leien? Dit komt net op de televisie hoor. Nee, op Oh. YouTube. Ik weet, ik ga een YouTube kanaal. Ik ga een Ja, nou YouTube hoor ik maar kanaal. voor, hè. Dat maakt het mij ook niks uit. Is het nou te koud of niet? Nou, ik zou je vertellen, het is niet warm. Maar ik heb een heel mooi privékacheltje hier onder staan op gas. Oeh, zo Ja, dat is mijn allerbeste vriend vandaag. Ken het je wasje? Ja, zeker. Ja. Oh, ik zal mijn job even dicht doen. Ik zal mijn job even dicht doen. In het grootste filmpje. Dat lukt Nee, niet. maar een heel mooi systeempje heb ik hier op een gasles. En ik heb het echt niet koud, dus nee. Maar vernieuwst van de meesten is het... Het is niet druk, maar wat er loopt, dat gaat wat kopen. Die mevrouw die staat ook wel Ja, te sorry, stijgeren. ja, Dus, Ja, dan maar goeiedag mevrouw. Nou, maar ophouden. Nou, ja, I'm talking about Jesus because I saw him you saw him? in the war of Iran and many doubts, but I said, Jesus, I want to die for you. He come by Holy Spirit. He opened my tongue. He make cross in my tongue. Geweldig. Ja, goedemiddag. U spreekt met Eduard Rekker. Ik ben ook op zoek naar Gerrit Hiemstra. Dit is de voicemail van... Jelle van Boer. Eduard, ik zei het, ja. Ja, goeiemorgen. Ja, het is nog goeiemorgen, hè? Nou, het eerste wat ik hoest te doen is gewoon naar insprekken.frl te gaan. Ja. En een paar van die centjes voor te lezen. Er zijn 4 per keer volgens mij. Dus als er 4 inspreekt en iedereen neemt dat op en dat stuurt naar mij daar. En toen zei ze tegen van jongens, ik zal even inspreken op inspreken.frl. En dan lees die centjes voor en dan is het klaar. Ik klik even op het microfoontje en dan lees ik deze tekst voor. Het is behoorlijk Geef Fries. Oké, druk op record. Vooral de laatste jaren componeren. Wat zeg ik ook? Oh, het Nederlands alvertal reizigen dags al naar Argentinië. Nou, dat weer maar waar. Nou, kijk. Ik 0413, hartstikke bedankt voor de reactie. Nou, dit wie Emiel.
En de komende weken doen we elke week weer een bekende Fries die het inspreekt op inspreken.nl. Maar zelfs natuurlijk ook inspreken op inspreken.nl. Succes! Geweldig. De hele zomer hebben we die net jongen. Is het te lang, Lien? Nou, we zijn al dat feest naar de baan. Ja, dan is het klopt. Ja, dus. Hebt u het koud? Ja, Ja, maar hij doet de jas ook nooit dicht. het is 2 graden onder nul. Hij heeft die sjaal om en niks. Te koud? Hij vreet het wat. Ja, ik weet het. Ja, nou. Dat was toch even op. Max niet. Max niet. Ja, nee. Maar ziet ze, moest aan de Ja, kant. ziet ze, er staat een bij de deur. Hier zit ze, met je doorwaai. Ja, je stift voor de doen. Oh, die moet er even nu. Dit is de nooduitgang. Nee, we staan nog voor de deur. Je moest achteruit. Hij heeft nog een stereo. Ja, je moest ietsje achteruit. Je blokkeert de nooduitgang. Ja, nooduitgang. Ja, dek is mooie foto's te maken. Kom De maar. achterklant. Dit is een mooie. Kijk. Dan ziet ze, die vrouw is nog steeds bezig met die deur. Die vrouw die vlokt daar niet weer. Ja, die is nou al opgepast. Die is nog een vet. Niet blokkeren. Hé, dus gaan we de deur niet blokkeren. Nee. Dat blokkeert. Ja. Voor die deur staan kregen wij hem van binnen niet open. Stelletje hangouderen. Ja, ik heb het begrepen. Jeetje, je bent wel leuk. Ja jongen, het oude gebouw. Niet te verplaatsen. Ze blowen er gewoon voorstellen, hè? Ja, je is wel leuk. Je is wel lachen. Ja? Wat doe je dit voor? Voor mijn YouTube-kanaal, de Frieske Vlogger. Oké, dan ga ik wel even kijken, ja. Ja, dat is... Maar ik spreek geen Fries, ik praat hartstikke plat Leeuwarders. Dit is Leeuwarders, hè? Maar ik had laatst al een reactie op mijn kanaal. Zei ze van, er wordt te weinig Leeuwarders gesproken. Dus, Nou, ik niet, ik schrijf het op ze. Zoals ik Oh, ja? praat, zo schrijf ik ook. schrijven, hoe schrijven jullie dat? Nou, zoals ik het zeg. Gewoon schrijven. De ene keer met een lange V en dan de andere keer met een korte F. Nee joh, ik met futje. Ja, maar ik vind het wel mooi dit Leeuwarders. Ik wil er wat meer van horen. Ja, maar niet nu, want ik met hun... Ja, praat nog maar even. Wat staat er vandaag op het programma? Nou, we zullen naast 2 oude gebouwen nieuwe kleren kopen, maar we kunnen niks vinden. Oh, nee? Nee, niet wat... Voor de Christ? Nee, ik niet voor de kerst. Gewoon wat zwart aan en wat wit en klaar is Kees. Ja, hè? Met de donkere dagen. En ja, nu moet ik ook een beetje Leeuwarders. Wat gaan we jou doen met de kerst? Christ? Nou, we gaan nou eerst onze heel Leeuwarden op een plank zetten. Een hele grote tafel. Ja. Alle gebouwen van Leeuwarden. En een paar van die kerstbomen eromheen zetten. Voor het winterdorp. Nee, stad is het, jongen. Sloegen. Oh god, oh god, oh god. Ik krijg straks weer alle mensen op je dak. Want hij snap je staat te lullen met die vent. Maar jou ben je een echte Leeuwarder? Ja. Ja? Ja. Kleine Hoogstraat officieel op papier geboren, maar ik ben in het Anker geboren. En dan de kist vandaag. Ja. Ze is oprecht met spelers in de bal, hoor. Oh, maar dat is ook een verschrikkelijk mes, hoor. Ja, hè? Ja. Maar wat ben je van? Of vriendin? Of, Ja, wij zijn vriendinnen voor het leven. Oh. Ja. Voor het leven. De kinders hebben bij elkaar op een crash zitten en vanaf dat moment ben we aan elkaar vastplakt. Wel leuk, toch? Ja. Hé, mijn lieve schat, ga maar mooi met jouw knullen verder lullen, want ik ben verderop. Goeie! Ja, joh, ja. Beetje antivries s'avonds, dan komt het helemaal goed. Antivries? Ja. Polsoefeningen. Polsoefeningen? Ja, een wijntje. Oh, zo. Oh, polsoefeningen. Ik denk, wat is dit? Oh, je wordt meegenomen, nou. Ja. Weet je wie dit is? Waar hij onder bekend staat? Nou? Dat weet je niet. Ik zie het filmpje wel eens. Frieske Vlogger. Ja, de Frieske Vlogger, ja, klopt. Ja. Ja, Je zit wel eens nee? Ja, dat stond wel. Heeft meer van zijn interview. Ja, vind ik zeker. Vond ik ook voor elkaar. Ik kom bekend voor. Heb ik nooit terugzien, want het komt niet vinden. Oh, misschien had ik het maar net broek dan. Dat ken ik. Net leuk worden. Ik niet. Ah, goeie mevrouw. Maak je wat vreetje, mevrouw? Doe maar niet. Nee? Nee. Blijven net? Oké. Nou, dan... Jullie zien wel heel sportief uit, mevrouw. Ga je te sporten?
Soms doe ik dat. Ja. Oké, maar nu niet. Nee, ik ben nu recreatief lopen, wandelen inderdaad. En je hebt ook nog een bril. Heeft u wat last van het licht? Of, Ik vind het prettiger inderdaad zo met... U bent Ja. aan het opnemen. Ja, klopt Wat inderdaad. leuk. En het doel is? Ik heb een YouTube kanaal, dat heet De Frieske Vlogger. En daar praat ik met mensen op straat eigenlijk. Ik spreek geen Fries, is dat het probleem? Oh, op dit moment niet. Vindt u het zelf een probleem? Ik versta ze ook slecht, dus vandaar. Oké. Maar ik ben blij, ik mag Nederlands spreken. Ja, nee, dat kan wel hoor. Nee, dat is prima hoor. Heeft u verder nog vragen? Dan moet ik moet door. Oké, nee, dan niet. Vriend, bedankt. Oké, tot ziens. Ik ga naar mijn ouders in Veendam. Oh, Veendam helemaal? Ja. Maar je woont hier normaal in Leeuwarden dan? Ja, ik woon nu al 2,5 jaar. Oh, oké. Leuker dan Veendam? Ga ik niet direct zeggen, maar het is hier wel heel gezellig. Ik studeer in de Hogere Hotelschool. Ah, oké. Dus ja, ik zit nu in mijn 3e jaar alweer, dus het gaat hard. Dan moet je ook stage lopen? Of, Ja, in februari ga ik naar Maleisië voor 5 maanden. Zo. En dan ga ik hopelijk in september naar Praag voor 10 maanden. Weet je, dat wordt lekker internationaal. Wat je daar ook om te doen, om dan hotelschool te doen of niet? Een beetje. Ja, een beetje wel. Ik dacht wel van, ik wil graag naar het buitenland, dus dan is dit wel een mooie optie, want hotels heb je natuurlijk overal. Ja, Maleisië, dat is wel weer een hele... Ja. Was je al eerder geweest dan? Of, Nee, helemaal niet. Ik ben ook nog nooit echt in Zuidoost-Azië of iets geweest, dus het is een hele andere richting. Lijkt me dan wel spannend. Je moet een goede opleiding, moet je dingen leren en je moet in een heel ander land. Ja, je moet er gewoon het first in gaan en dan zie je vanzelf wel waar je eindigt. Is die voor mij? Of, Hey, sorry, we don't speak... Oh, you don't speak Dutch? No. What No, kind of English? language? Yes, we speak English, yeah. Or German. Did you get the flowers or do you bring the flowers to someone? We bring the flowers. Oh, for okay. someone. Oh. But she's got her... Oh. She's got her birthday on the weekend. Oh, it's a birthday. Oh, okay. I think maybe something very, very special. Okay, birthday is also a bit special. Yeah. Okay, but is it then a German friend or a Dutch friend? German. Ah, okay. So But she lives here. You come from Germany now to bring her the flowers. Yeah. For what is it? I have a YouTube channel. I make videos here in the city in Leeuwarden. Okay. Yeah. So that's why. So I'm And what's her talking. name on YouTube? De Frieske Vlogger. Oh my god. Ja, de Frieske Vlogger. Abonneer op de Frieske Vlogger en voor zo'n leuke video doe dan een toeme omheen. Tot de volgende keer. Geweldig.